In de Limburgse Maasvallei wordt in de bijna 100-jarige brouwerij met passie Hertog Jan bier gebrouwen. Daarvoor worden alleen de allerbeste ingrediënten geselecteerd. Voor onze trippel gebruiken we lichte mouten, pilsmout en karamelmout. Die zorgen voor een goudblonde kleur. De afgemeten mix vervolgt zijn weg naar de moutmolen, waar het tot moutschroot wordt vermalen. Na het vermalen van het mout kan het brouwproces beginnen. De trippel heeft een zachte bitterheid en fruitige smaak en wordt op een speciale kruik gebotteld. Een bijzonderheid is dat bij het afvullen weinig suiker wordt toegevoegd, zodat nagisting op de fles ontstaat. Hertog Jan, hoogst persoonlijk.